Hier in dit oud squalgebouw in Oudehaske wen je de 5 buitenlandse spelers van de Flyers, 4 Canadezen en 1 Amerikaan. Want deze weken liep het er net zo vol onder de hand. Ja, sportief en financieel gaat het net al te best. Maar dat in een alle buitenlanders eruit maakten, dat was een grote verrassing. It was a huge shock on all of us. We had an idea that there was like a financial sort of a situation, but never expected this at all. Misschien is het de Canadese sportmentaliteit. In elk geval willen de 5 net opjaan. Ze zullen op zoek naar nieuwe sponsoren en beginnen jong onder de wedstrijd met een verkoopactie van allerhande fanmateriaal. First of all, we have these beautiful pictures. Our friend Nicolene Seitzma, she has been taking these amazing pictures all year. We have jerseys, team jerseys signed by the whole team. We have a handful of those that we're going to try to sell. We have used sticks from Friesen players with signatures from the team on them as well. I think all of us in the house, we want to finish what we started. You know, instead of being pushed out the door, we want to stay. We want to finish well. We want to win here. We want to win for our fans, and we don't want to quit. So we're going to do whatever it takes to stay here and finish off the right way. De 5 gaan een contract ont de eind van het seizoen. En zullen via de rechtbank uitwingen kunnen dat contract toch uit het schengen. Maar Safir willen ze voor eerst nog net gaan. We'd rather help to save the situation, to fix things, and to make this season work, to keep the hockey alive here for the whole hockey team and the fans and everywhere. Menje neemt de club het definitieve besluit over de toekomst van de buitenlandse spelers. Voorzitter Henk Hoekstra zei er wensje dit oer. Misschien dat het nog iets teweeg brengt, maar goed, als het net zo is, dan mogen Menje gewoon helder wijzen. Nou goed, de man die weten waar ze mee bezig zijn en wat de situatie is. En daar hebben we natuurlijk ook gecommuniceerd. En ja goed, meer kan ik niet doen.